Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, New Energy Systems en Keram. Dit is de heilige gele trui. Dit is hem. En dit is de trui die we over 16 dagen, Gert, om de schouders moeten krijgen van Tom Dumoulin. Ja, daar gaan we dan wel vanuit. En in 1987, Jelle Nijdam, ik was erbij. Ja jongen, Jelle kreeg er veel moraal van. Maar ik kan je verzekeren, het team ging ook 10% er harder van fietsen hoor. Ja, Jelle Nijdam, die is vandaag de gast hier. 3 dagen lang de gele trui gedragen. 6 etappe-overwinningen. Hij is er vandaag. En ook Marijn de Vries. Want in Marijn in 2015 vierde zij hier haar laatste trui van de Struitlust in Gennep en werd ze hier geëerd op het podium. Vandaag in ons rondreizend circus, Tour de Limbourg. Tour de Limbourg. Vol op het gas, laat alles maar los, laat alle klokken maar luiden. Daar is hij weg, daar is het echt. Kijk nou, dat doet hij gewoon. Over de heuvels, dwars door het bos, zo doen we daar in het zuiden. Door die verregen, de zon op de knieën, uur heeft vandaag kampioen. En zo doen we daar in het zuiden. Door die verregen, de zon op de knieën, uur heeft vandaag kampioen. Zo doen we daar in het zuiden. Bienvenue à Genep. Van harte welkom vanuit een prachtig park buitengewoon. En we raken meteen eigenlijk aan de essentie van dit programma. Want we maken natuurlijk de ronde, praten over het wielrennen, praten over de Tour de France. Maar de gedachte achter de show is toch vooral om bij jullie op bezoek te komen. Om de ronde te maken door Limburg. Vooral omdat de provincie natuurlijk zoveel meer dan andere plekken werd getroffen door het coronavirus. En dat speelde vandaag ook, want eigenlijk zouden we zitten op de markt in Gennep. Maar we laten ons niet beperken door de beperkingen. We hebben gezocht met de gemeente naar een oplossing en zitten nu in het prachtige park buitengewoon. Zoals u ziet, met onze gasten. Extra fijn dat ze er zijn. Marijn de Vries, Jelle Nijdam, Gert Jacobs natuurlijk. En dan zien we de gele trui, Jelle Nijdam. En we belden van tevoren en je zei, ja, dan moet ik wel heel erg goed zoeken waar ik hem heb. Ja, Hoe kan dat, joh? Nou ja, kijk, je bent er heel zuinig op natuurlijk op zo'n gele trui. Ik heb er 3. En ja, die heb ik 12 jaar geleden natuurlijk heel goed opgeborgen. Dat is nooit een goed idee natuurlijk. Dus ja, dan moet je even goed nadenken van ja, waar dat ook alweer was. Hè? Dus ik heb alle dozen even op zijn kop gezet en toen kwam ik ze allemaal weer tegen. Ja, maar wel echt uniek. Ja. Want Marijn, jij had er eigenlijk ook nog nooit echt aangezeten aan zo'n echte gele trui. Je hebt hier in Gennep ook zelf je laatste mooie trui gekregen. Wat was dat? Ja, dat was de trui voor de Strijdlust. Maar laten we die vooral niet zo groot maken als deze fantastische gele trui. Niet, maar... dat was tijdens de Bulls Ladies Tour van 2015. Dat was eigenlijk mijn, nou ja, ik zag het een beetje als mijn afscheidstournee, mijn laatste etappekoers. Ja, die dag hier in Gennep, het regende echt pijpenstelen de hele dag. Maar, en daar had ik een enorme hekel aan. En zeker mijn laatste koers, dan denk je, ja, ik wil nu echt niet meer vallen. Dus wat doe je dan? Dan ga je aanvallen en dan zorg je dat je voor het peloton rijdt. Want dat is eigenlijk het veiligst. En dat deed ik kennelijk zo goed dat ik de trui voor de Strijdlust kreeg. Ja, heel goed. Ja. Straks gaan we er naar kijken. Uitgebreid dan. De Ladies Tour, inderdaad, laatste etappes uit 2015. Die zou overigens ook dit jaar hier in Gennep finishen. Daar weten we, daar ging uiteindelijk een streep door. Maar we gaan hier natuurlijk voor de Tour de France. We kijken naar de etappe van vandaag. Die zoveel beloofde, maar uiteindelijk zo weinig opleverde. We hebben weer een kopgroep. Na die saaie etappe van vandaag zijn dit de 8 mannen vooraan. Os, Cavagna, Paulus, Van Avermaat, Herrada, Lutsenko, Boers van Hagen en Roach. En die krijgen wel de ruimte van het peloton. En die kunnen misschien wel voor de etappezege gaan. Wout Poels zit die ook in de kopgroep? Nee, die zit te harken achteraan het peloton. Voor hem is het weer gewoon overleven. En dit is het broertje van Nairo Quintana. Die moet nog veel leren. Vooraan krijgen we dan een demarrage van Alexei Lutsenko. Die gaat er vandoor. Moet nog 17 kilometer verzitten op de Col de la Lucette. En het gaat 11 kilometer à 7,3%. En het peloton vindt het wel prima. Ineos, daarachter Jumbo-Visma, ook de ploeg van Adam Yates in het geel. Die weet dat ze het geel waarschijnlijk wel
wel zullen behouden. Dus de koplopers mogen wegblijven. En Lutsenko weet dat hij de etappe kan pakken. Herrada zit er nog achter en die ploegleiderswagen die moeten hem wel niet van de sokken rijden. Kan Herrada er nog bij komen? 38 seconden, dat is te veel. Lutsenko weet dat hij in de laatste kilometer zit en langzaam maar zeker al kan gaan genieten van deze overwinning. Ooit won hij een etappe in de Ronde van Spanje, maar nog nooit een Tour-etappe. De Kazach in dienst van Astana wint hier naar Mont Aigual. Deze lastige etappe. Maar we hadden toch meer vuurwerk verwacht van de klassementsmannen. Maar misschien komt het nog nadat hij over de finish is. Want daar gaat Alaphilippe, wil die gele trui weer heroveren. Maar dan moet hij 16 seconden goed maken op Adam Yates. En dat is een mission impossible. Het siert de Fransman dat hij het probeert. Maar het gaat niet lukken. En er gebeurt uiteindelijk helemaal niets in deze etappe. Daar komt Alaphilippe. Pakt nog een seconde misschien, maar meer ook niet. Alle klassementsmannen zijn binnen. Maar het is de etappe van de man uit Kazachstan die deze etappe dus wint. Alexei Lutsenko. Dit is zijn mooiste dag uit zijn tourcarrière. En Lutsenko die had al zo'n mooie dag, zo'n 8 jaar geleden. Toen werd hij wereldkampioen bij de belofte op het WK in Valkenburg. Was hij als beste in de sprint. We kijken naar de uitslagen van vandaag. Eerst de rit. Hier zijn de cijfers met Lutsenko dus op de eerste plek geraden. Nummertje 2 Greg van Avermaat. Jammer dat die het niet redden uiteindelijk op derde. En Julien Alaphilippe die kennen we op de 5e plek. Bauke Mollema deed natuurlijk prima, zit erop. En Kwiatkowski is de eerste man van Ineos. Die vandaag toch eigenlijk flink aan kop gingen van het peloton. Daar hebben we het zo dadelijk over. Eerst het algemeen klassement. Waar Adam Yates ook altijd voorop staat. Waar Roglic volgt op 3 seconden. En waar we Tom Dumoulin nog altijd terugvinden op de 6e plek. En dan die rit van vandaag. Waarin we dus zagen dat Ineos de ploeg van Bernal de hele tijd op kop reed. En Gert Jacobs zei, wat doen die nu joh? Wat raar. Ze vallen niet aan. Ja, in het begin denk je in je jas op kop. Als dadelijk echt de beklimming gaat beginnen, dan zal er wel wat gebeuren. Maar er gebeurde maar niks. En ze bleven gewoon mooi tempo fietsen. Later zei Van Balen, ja, we hebben gewoon tempo gereden. Want we wilden eigenlijk uit de problemen blijven. Het was een smalle weg in de beklimming. Ook een redelijk gevaarlijke afdaling. Ja, het is wel een beetje een uitleg waar ik me wel over verbaas. Want ja, Ineos hoeft de koers vandaag toch niet te controleren. Ja, hoe las jij het, Marijn? Ja, eigenlijk een beetje hetzelfde als Gert. Gek gezicht om hen op kop te zien. Je zou eigenlijk zeggen dat de ploeg van Adam Yates dat zou doen. En die heeft Mitchelton natuurlijk ook wel een tijdje op kop zien rijden. En als Ineos dan op kop zou rijden, zou je ook zeggen, nou trek even door. Misschien kun je Yates er wel afrijden. Misschien kun je wel heel veel andere klassementsmannen pijn doen. Maar ze reden ook niet zo heel hard. De groep bleef best wel groot. Dus ja, ik vond het wel opvallend dat ze dit deden. Ja. Weet je, die eerste groep, het waren gewoon continu 50, 60 renners. Er kan ook nog wel een andere gedachte achter zitten. Als die boys van Ineos op kop gaan rijden, dan is het hele peloton een beetje in een spagaat. Omdat ze dat al 8 jaar achter elkaar doen. Ik geloof namelijk dat die Bernal dat helemaal niet zo goed is. En dat ze gewoon tempo hebben gereden met de gedachte, ja, dan blijven ze mooi achter ons fietsen vandaag. Dan houden wij onze kopman uit de problemen. En helemaal niet met de gedachte, we gaan deze rit nog even een aanval doen. Ja, wat we wel weten, het is goed voor Tom Dumoulin. Kan rustig herstellen. Rustig naar die 2e en 3e week toeleven. Maurice Jesse heeft het allemaal gezien. En aan Maurice stellen we de dagelijkse vraag. Waar is Wout? Ja, dat vragen wij ons ook elke dag af. Staan langs het parcours dan te kijken. En dan komt dat peloton langs, of die kopgroep. En dan is het kijken, waar gaat het nummer van Wout Poels langs? En vandaag moesten we ongeveer een half uur wachten voordat hij langskwam. Maar ja, dan is het in ieder geval de geruststelling. Hij zit er nog bij. Het zal toch niet waar dat hij afgestapt is of zo? Nee, ook vandaag niet. Heeft hij gewoon weer de finish gehaald. Hij gaf wel aan dat het toch wel elke dag weer lastig is. Vooral op het moment dat het echt heel erg hard gaat, heeft hij last van die rib, van die gebroken rib. Heeft hij last van zijn longen. Vooral dat ademhalen, dat gaat niet beter. Het bewegen wat hij doet
doet, dat gaat wel beter. Hij heeft laten weten en heeft ook overlegd met de doktoren van de ploeg. Ze gaan proberen de rustdag te halen. En dan gaan ze kijken, als het dan niet verbeterd zou zijn, dan gaat hij misschien wel uit de Tour stappen. Maar wij hopen in ieder geval dat hij dan verder blijft gaan. Ja, en voor die andere Limburger, Tom Dumoulin, was het vandaag eigenlijk best wel een makkelijke dag. Hij kon gewoon meevolgen, mee controleren. Hij kwam binnen in de groep van de klassementsrijders, heeft dus geen tijd verloren. Dit zei hij toen hij over de finish kwam. Ja, ik dacht dat de kans groter was op dit scenario dan op een volle bak klim. Maar ja, goed, daar moesten we wel rekening mee houden. Maar deze kans was groter. Kijk, stel, noem maar iemand, Landa had nu aangevallen. Die had een halve minuut gepakt. Ja, en Ineos of wij blijven dan gewoon met 4 man bij elkaar. Ja, dan maakt hij geen kans op die laatste 10 kilometer dus. Vandaar. Was het prettig voor jullie dat Ineos dat deed, dat op kop rijden tijdens de klim? Vonden wij prima, ja. Ja, hè? Ja, we hoeven ons niet elke dag te laten zien. Op de juiste dagen moeten we dat doen en dat hebben we tot nu toe heel goed gedaan. En vandaag hebben we de anderen laten doen. Ja, vandaag hebben we de anderen dus gedaan. We zagen nog een mooie Limburgse vlag in die laatste fase van de wedstrijd. Maar dus ook een duel vandaag eigenlijk op die flanken van onder andere ook de Col de la Luzette. Waar de favorieten nog even het kruid droog hielden. Wie hebben nog meer gesproken, Maurice, vandaag? Hoe zat het met die andere mannen? Ja, bijvoorbeeld met Bauke Mollema. Hij gaf bijvoorbeeld ook aan dat hij eigenlijk wat meer van deze rit had verwacht. Maar dat het dan ja, toch op papier een hele aardige rit was, die slotklim. Het was eigenlijk een slotklim in 3 stukken. Het eerste stuk ging nog, het tweede stuk was lastig. En het derde stuk was eigenlijk wel weer een loper. Mollema gaf ook aan dat hij eigenlijk deze etappe voor hem niet zwaar genoeg was. Ik had wel niet iets zwaardere koers eigenlijk verwacht. Vooral die voorlaatste klim met 20 kilometer te gaan. Maar ja, uiteindelijk werd er gewoon tempo gereden. Zonder dat er echt volle bak omhoog werd gereden. En, waarom is dat, denk je? Ja, ik bedoel, er zat natuurlijk nog een kleine afdaling in, een stukje vlak. En deze laatste klim die was niet echt lastig genoeg. Het was echt een loper. Ik heb volgens mij de hele tijd buitenblad gereden, de hele klim. En ja, het was een goed tempo, maar ja, de kopgroep was natuurlijk al weg. De dagoverwinning was ook weg. Dus ja, ik denk dat iedereen zijn kaarten nog niet helemaal op tafel legt. Ja, en altijd fijn om op zo'n moment een gele truidrager aan tafel te hebben. Jelle Nijdam, wie maakt op jou nu de beste indruk zo in deze dagen? Wat heb je er voor vingerspitsengevoel bij? Ja, als je naar de Tour kijkt, dan heb je altijd een stuk of 4, 5 echte favorieten. Roglic, Dumoulin, Carapaz. Dan heb je ook nog Pogacar, vind ik ook een hele goede renner. Ja. En dat zijn toch die renners waar ik een beetje heb op staan deze Tour. En ja, en denk ik toch dat Dumoulin nog steeds de beste papieren heeft. Want hij zegt altijd, ja, gisteren had hij gezegd, oh, ik zit zo af te zien de laatste kilometers. Maar ja, ik herinner me dat ook in Italië, dat het ook altijd zo was. En dat hij altijd toch een beetje in een soort underdog-rol wil. En die Giro die hij won in 2017. Ja, precies. Hij heeft altijd wel zegt hij van, oh, ik was niet zo super. Maar ja, als je niet super bent, dan zaten wij op 25, 30 minuten. Ja, en hij zit gewoon in de kopgroep. Dus ja, dus ik heb hem nog steeds een beetje als favoriet staan. Ja, dus als hij nu nog gaat poepen, dan weten we helemaal dat het goed is. Dat het helemaal goed komt, ja. Dat gevoel heb ik wel. Dus, maar ik zeg, vlak Pogacar niet uit. En zeker, ja, Roglic, ja, als hij er niet doorheen zakt, dan is dat eigenlijk toch wel, ja, de kans hebben natuurlijk met Dumoulin samen. Ja, opvallend natuurlijk wel met Dumoulin. Die had het moeilijk eigenlijk de afgelopen dagen. Maar we weten ook uit het verleden dat Dumoulin heel goed herstelt. We weten, hij heeft 420 dagen niet gekoerst. Dus misschien heeft hij wat tijd nodig. En daar houden we ons vast aan 2016. Want toen had hij ook een hele slechte eerste week. En toen gebeurde er in het einde van de Tour dit, waar we nu nog van genieten. Waar we op terugkijken in onze hoogtepunten van de Limburg successen in de Tour. Il est temps pour un peu d'histoire du Tour du Limbourg. Du groupe alors que Raphaël Maïka est revenu dans le groupe, c'est Tom Dumoulin qui attaque, Cédric. Oh, Tom Dumoulin tentait l'aventure, mais nous ne sommes pas encore dans les pans d'Andorre Arcalis. 11 km 800, messieurs, faut pas regarder Dumoulin partir. Sergio Luis Henao como pez en el agua. No sale al golpe de pedal locamente. Esa es la rueda, la del pedalista Chris Froome. No hay que buscar a Barguil, al otro no, es la rueda de Chris. Ojo Dumoulin en el primer puesto, que estamos acompañando desde la parte posterior. El segundo podría ser para Macca y el tercero para Rui Costa, el portugués. Eso para la etapa, que es un capítulo aparte en el forcejeo por las primeras posiciones de la general. Llueve, se cae, se nos
vuelve a caer el cielo encima. Ya nos pasó con la tarántula. Ahora es el chorro de agua imposible de detener. Machtig. Op weg naar de Olympische Spelen van Rio. De tijdrit past dus kennelijk in elke grote ronde nu een etappe gewonnen. Y dicen esto es grande. Celebra con el brazo derecho. Esto es de fiat attenzione. Ongelooflijk. Echt ongelooflijk. Ja, heerlijke beelden dus van Tom Dumoulin. We gaan naar de heren aan de overkant van de tafel. Want die hebben samen destijds ook die Mont Aiguille bedwongen. Jongens, hoe was dat voor jullie in die tijd? Ik weet het niet meer van. Dit is een hele onbekende berg voor mij. Maar ik zit te kijken. We hebben gekeken met Gert. Hij heeft hem wel gedaan, dat weten we wel. Ja, ik weet ook dat Van Poppel won. Want het was een rit van Milo naar Avignon. Dat weet je dan weer wel. Ja, dat weet ik dan wel. En, maar toen zat die beklimming ook uit het vertrek. Kan niet altijd, dat is heel rustig naar boven zijn gereden, denk ik. Ja, dat zal wel. Maar jij was natuurlijk ook altijd, of vaak degene die de sprint aantrok voor Van Poppel. Daar waren jullie super succesvol mee, niet? Ja, we waren, kijk, wat je nu ziet is een treintje maken. Hè. En dat deden wij, in feite deden we dat, hoe lang is dat alweer geleden? 30 jaar geleden ongeveer. Ja, deden wij dat ook. En dat was ook altijd, tegenwoordig praten ze over een lead-out. De laatste man, die sprint, dat was ik dan. En dan was Jacob zat dan daarvoor met Zolleveld en Maassen. En echt het voorbereide werk te doen. Gewoon kilometers op kop rijden om alles bij elkaar te houden. Dus Kees Bol, die moet jou eigenlijk nog even bellen. Ja, wie? Ja, nou hoeft niet hoor, maar ik denk dat ze het heel goed zelf weten. Alleen en dan was ik altijd voor de man voor de laatste kilometer. En ik moest met Van Poppel in het wiel zorgen dat hij 200-300 meter voor het einde dat hij afgezet werd. En meestal ging dat wel redelijk succesvol. We hebben hier de gele trui liggen. Ja. Daar heb je er 3 van. Hè. Daar was er eentje van op de Koers Amsterdam. Maar daar zat wel een heel apart verhaal aan. Zonder inrijden. Hoe kan dat nou? In de proloog. Ja, er was een dokter in de ploeg. Dokter Pluimers heette die, hè? Van schaatsen was die, hè? Van schaatsen was die. Ja. En die had een theorie. En ik kon er eigenlijk wel in meegaan. Ja, wist ik veel. Hij zegt, je moet niet warm rijden voor de start. Al die krachten moet je besparen voor dat je van het podium afrijdt. En dan komt alles in één keer eruit. Ja, nu zou je denken, dat doe je niet. Maar toen moment dacht ik van, hij is dokter. Hij zal het best wel weten. Dus ik ben de auto ingestapt vanuit het hotel naar het podium gereden. Ik heb in die auto zitten wachten gewoon. Tot een minuut voor de verwarming aan. Met de verwarming. Ik denk, dan ga ik maar starten. Maar je weet hetzelfde. Dat is hetzelfde gevoel als je de trap op begint te rennen. Ja, de eerste treden voel je niet. Maar dan, hè. Maar dan gaat het heel erg zeer doen. Ja, ik won hem met 7 of 8 seconden voorsprong. Die proloog, geloof ik. Ik zeg, is toch goed afgelopen. Maar misschien had ik hem ook met 16 seconden voorsprong kunnen winnen natuurlijk. Als ik wel warm had gereden. Ja, dat was eigenlijk een beetje mijn verhaaltje van... Ja, maar weet je, ik kreeg dat ook mee. Dat de tactiek was. Neerrijden en dan zo koud van het podium af. Die proloogfietsen. En dat deed ik ook. En ik ben helemaal geen proloogspecialist. Maar ik denk, misschien werkt het wel. Maar bij mij werkte dat anders. Want na een kilometer fietsen was bij mij abgelaufen, niets meer daar. Wij helemaal naar de kloten. 'S'avonds om 10:10, Jelle, belt mijn moeder. En die zit naar dat programma te kijken die Mart Smeets presenteert. En mijn moeder belt me op de kamer. Die zegt, Jacobs, in jouw debuut van de Tour de France wordt hij klaargemaakt. Ik zeg, moeder, wat is er aan de hand? Ze zegt, Mart Smeets, die roept dat jij 198ste bent geworden. Ik zeg, dat is niet best. Ik zeg, maar moeders, er doen 200 mee. Dan heb ik er 2 achter mij gelaten. Ja, zegt ze. Maar Mart, die roept net. Die 2 die achter jou zijn gefinished, daar is eentje van gevallen. En die andere had een lekker band. Dus bij mij, jij had een gele trui, maar bij mij werkt het niet zo goed. We hadden over lekker banden gesproken. Want jullie hadden die gele trui eigenlijk nog kunnen houden. Nee. Maar dat was misschien een andere gele trui. Maar daar ging op een gegeven moment... Nee, dat was deze. Dat was die toch? Ja, er ging iets mis in de ploegentijdrit. De volgende dag wint Verhoeven, toch? De volgende dag wint Verhoeven, ja. Die ochtendetappe, ja. En, dan, en die middag hebben we in de ploegentijdrit gereden. En dat ging niet helemaal gepland zoals het moest, hè? Nee, we rijden daar die ploegentijdrit weg in Berlijn. En in Berlijn had je allemaal van die geplaveide stenen. En in de ochtendrit, Verhoeven wint wel. Maar die gele trui, die werd jou afgepakt door Lek Piasecki. Dat vergeet ik nooit weer. En wij zeiden tegen jou, joh Jelle, maak je niet druk. Vanmiddag, die gele trui, die pakken wij weer terug voor jou. We rijden dijk van de ploegentijdrit. We zijn 3 kilometer onderweg. Daar rijdt Jelle Nijdam met achter hem Gerrit Zolleveld. Dan krijg je Maarten Ducro, Gert Jacobs. Maar het zijn van die geplaveide steentjes. En Ducro, die roept opeens... Gerrit,
Lekker band. Die Gerrit, hè, die is 85 kilo, die zat zo'n beetje te schudden op de fiets. Dus die band die veert een beetje in. Ja, we staan daar te klootviolen, want we stoppen voor die lekke band. Oh niet, ja, ging niet helemaal goed die fietswissel. Na 3 weken zegt Jan Raas, heren, kom eens even mee naar de bus. Daar hangen aan die wielen. En die wiel van die lekke band, daar zat een band om, die was nog knalhard. Dus daar had ik 10 dagen nog in de gele trui kunnen rijden, bij wijze van spreken. Ja, maar nog, ik vond het wel heel knap. Weet je, Raas, dat was wel een ploegleider hoor. Want als Raas tegen jou had gezegd dat die band niet echt lek was, dan had jij volgens mij Ducro de nek omgedraaid. Dan hadden wij gezegd, Maarten, het kost ons heel veel geld. En dan hadden wij nooit zo'n succesvolle Tour gereden als dat we nu hebben gedaan. Maar het was wel de schuld van Maarten Ducro. Ja. Ja, potverdorie. Ja, het was wel de schuld van Maarten Ducro. En eigenlijk, Maarten, je hebt ons een hoop geld ook nog door de neus geboord. Zullen we eens even kijken, Jelle, hoe dat ging voorheen. Koer-Fürstendamm hebben we niet. Dat blijft dan eigenlijk bij deze anekdote. Maar we hebben wel turbodijen in Gap inderdaad. Want dat was een prachtige overwinning. En Bart Smeets nog altijd lyrisch over die overwinning. Mario Simon Herrera. En daar, wat gebeurt daar? Daar wordt uit het peloton weggedemareerd. We zien ook Nijdam nu staan. Komt Nijdam eroverheen? Daar komt Nijdam overheen volgens mij. Is het Poisson? Ja. Ja, Poisson komt eroverheen. Hier komt Nijdam volgens mij. Daarachter. Achter Poisson. Ik dacht die in een flip te herkennen. Juist. En nu? Volgens mij is dat Nijdam. Ja. En nu zit alles stil, want nu die hebben ze allebei het beste gegeven. Hij moet nu wel. Ja. En hij is dan ook geklopt als hij nu aangaat. Rechts Nijdam, links Poisson. Nijdam gaat aan. 6,5 uur gekoerst. Nijdam van ver en van kop af. En Poisson kan het niet houden. Gaat hij de tweede overwinning pakken? Jelle Nijdam. Ja, ja. Ja, ja. Wat een koep. Wat een koep. De man uit Zundert. Wat een koep slaat hij hier op zaterdag. Moet je eens kijken zeg. Wat een klasse van die man zeg. Wat een klasse. 1 Nijdam, 2 Poisson, 3 Flankhuis van Ganda Kelly. Wat een onwaarschijnlijke klasse van die trein. Om daar nog bij te komen. Over dat hele spel heen te duiken. Ja, wat een koep, zei Mart Smeets. Ja, dat was je mooiste, deze? Nou, er waren er 2 mooie. Dat was de proloog. Hè. Pak je de gele trui, dat is natuurlijk fantastisch. Hè. 2 vliegen in 1 klap. Maar dit was natuurlijk ook hartstikke mooi natuurlijk. Het was eigenlijk een bergetappe, dat verwacht je nooit. 15 kilometer voor het einde, had ik een hongerram. En dan denk je van ja, mijn winstkansen zijn weg. Ik heb bij iedereen broodjes vandaan zitten halen. Ik heb alle energiedrank op zitten drinken. Ik denk van nou ja, misschien dat ik er doorheen kom. En net alsof je spinazie gegeten had. Op een gegeven moment alle krachten vloeiden weer terug. En ja, ik zie daar op een gegeven moment die kopgroep voor me rijden. Maas springt er naartoe met Poisson. Die gaan er overheen. Maas moet lossen bij Poisson. En ik zit nog in het peloton. En komt de rotonde. En ik denk van ja, dan ga ik maar alleen proberen er naartoe te rijden. En ik rijd zo kopgroep voorbij. Ik rijd zo Maas voorbij. Poisson rijd voorbij. Ja, toen was het nog maar een paar 100 meter en moest even sprinten. Maar het was wel een van de mooiste niet verwachte overwinningen. Ja, het was inderdaad schitterend. We genieten er ook nog van. En vooral, we waren natuurlijk in Gap. Dus dan is het extra mooi om hem nu nog even terug te zien. Marijn de Vries, jij bent ook een dame van de verhalen. Nou ja, beter dan in deze tafel wordt eigenlijk niet meer. Nee, ik zit ook eigenlijk gewoon de hele tijd maar achterover te luisteren. Dus prima. Ja, heerlijk. We komen vandaag natuurlijk aan op de Mont Aiguille. Ja. Hè? Dat is de berg waarvan we weten, Tim Krabbe heeft daar ooit het verhaal De Renner geschreven. Ja. Dat is een roman die veel mensen geïnspireerd heeft. Jou ook? Ja, klopt. En eigenlijk heeft Tim Krabbe me veel eerder geïnspireerd. Ik geloof niet dat hij dat zelf weet. We hebben elkaar inmiddels wel een paar keer ontmoet. Maar toen ik 13 of 14 was, toen heb ik ooit meegedaan aan een verhalenwedstrijd. Toen schreef ik al een beetje. En ik schreef toen een verhaal over levend begraven worden. Geen idee hoe ik daarbij kwam als 14-jarige, een beetje luguber. Maar daar schreef ik een verhaal over. En daar won ik 3e prijs mee. En in het juryrapport stond dat ik me zo mooi had laten inspireren door Het Gouden Ei van Tim Krabbe. Daar had ik nog nooit van gehoord. Maar later nog een keer verfilmd, hè, geloof ik zelfs. Ja, klopt inderdaad. Ja.
Maar ik dacht natuurlijk wel, dat moet ik lezen. Dus ik heb dat toen gelezen. En toen, ik weet ook niet hoe ik op dat idee kwam. Maar toen heb ik mijn verhaal naar Tim Krabbe gestuurd en een briefje erbij. En toen kreeg ik echt heel vriendelijk een handgeschreven brief van hem terug. Waarin hij zei dat hij het verhaal mooi vond en waarin hij zei, je moet echt blijven schrijven. Ja, nou ja, en hij is op 30-jarige leeftijd eigenlijk pas echt gaan wielrennen. Ik ook. En ik ben blijven schrijven. En, maar mede ook een beetje daardoor, door de renner, heb je uiteindelijk ook die stap genomen om te zeggen van oké, ik ga een keer proberen, kijken of het nog kan. Dat zou het verhaal helemaal mooi maken, hè? Nee, ik heb Dus de renner heb ik pas gelezen toen ik echt net begon met wielrennen. Maar het heeft me wel heel erg leren nadenken over hoe je eigenlijk schrijft over sport en over wielrennen. Je zei het al, ik hou heel erg van verhalen. En dit staat natuurlijk wel bekend als het ultieme sportverhaal. Maar eigenlijk tegelijk ook een roman over het leven zelf. En dat is wat ik zelf ook probeer in mijn stukken, kort of lang. Ik wil over de sport schrijven, maar het staat gelijk ook symbool voor het leven zelf. En dat is wel echt een inspiratiebron geweest in die zin. En nu ben je natuurlijk laat begonnen met wielrennen, op je 30ste. Ja. Opvallend is nu wel dat er toch wel wat renners zijn die heel succesvol zijn, die later zijn begonnen. Hè? Annemiek van Vleuten bijvoorbeeld op de 25e pas echt beginnen te fietsen. Tom Dumoulin is ook best laat begonnen. Blijf je wat frisser in je kop? Ja, ik denk dat. En ook frisser in je lijf. Want als je al heel jong begint en je traint veel, dan ben je ook op een vrij jonge leeftijd versleten. Nu denk ik wel dat wielrennen ook gewoon wel een geschikte sport is. Als je heel laat begint met voetbal of met een andere sport die echt heel technisch is, dat leer je gewoon niet meer als je al volwassen bent. Wielrennen is natuurlijk ook technisch, maar tot op zekere hoogte. Je moet vooral ook gewoon hard kunnen fietsen. Dus ik denk dat je dat nog wel redelijk kunt bijleren als je laat begint. En je kan er vrij lang mee doorgaan. Het is niet zo dat... Natuurlijk zijn er sprinters moeten explosief zijn, maar er zijn ook een heleboel wielrenners die hoeven minder explosief te zijn. En dat explosieve dat gaat natuurlijk af als je wat ouder wordt. Nou, dan is het eigenlijk prima als je wielrent, want het is niet een vereiste. Ja. Dus ja, het is wel geschikt voor oude mensen. Ja, en nergens zoveel mooie verhalen natuurlijk als in de wielrennen. Nee. Bijvoorbeeld, dat ben je ook bij jou. Na je wielercarrière ga je naar Sleenaken. Ja. In een hotel? Nou heb ik nog een hotelletje gehad. Ja, dat was eigenlijk best wel hartstikke leuk om te doen hoor. Maar door omstandigheden kwam het eigenlijk in mijn schoot geworpen. Ik denk ja, waarom ook niet. Maar het was net in de periode van de crisis 2008. En in het begin liep het nog wel. Maar ja, toen sloeg de crisis toe. En toen dacht ik van nou, die gaat hem niet worden. En toen heb ik maar de boekingsboek maar gelijk weer even dichtgegooid. Ja. En ik denk van daar stop ik mee. Maar ik moet zeggen... Maar uiteindelijk kwam je via Limburg toch ook de liefde tegen? Ja, via Limburg eigenlijk. Via de Vogelstruis. Dat is zo'n café in... Via ben ik dan daar eigenlijk... Maastricht op het Vrijthof. Maastricht op het Vrijthof. Daar ben ik eigenlijk mijn vriendin tegengekomen toen de tijd. En van het een komt het ander. En met het boeletje weer gaan verhuizen naar Doetinchem. Ja, en daar woon ik nu alweer 12, 13 jaar. Ja. Super om je weer te zien ook, want ja, je ziet er super gezond uit. Weliswaar, heb ik begrepen, met een gebroken elleboog na een val op de fiets onlangs. Maar dat gaat ook wel wat beter. Maar je had natuurlijk ook na je periode wat meer turbo, zou ik maar zeggen, dan alleen je dijen. Dat besef van oké, ik moet terug naar het gezonde leven, dat komt op een gegeven moment binnen. Ja, nou op een gegeven moment moet ik ook, het was nog voordat ik het hotel had. Toen woog ik op een gegeven moment 138 of 140 kilo. Ja, toen was ik aardig zwaar. Hebben we daar een foto van? Nee, ik heb wel een foto van gehad. Maar toen ging ik altijd frikandellen bakken voor het slapen gaan. En dat is niet goed. En toen had ik op een gegeven moment, waren we op vakantie in Italië. Toen zat ik op zo'n banaan achter zo'n boot in mijn zwembroekje. En daar hadden ze een foto van gemaakt. Ja, dat was even confronterend. Toen heb ik echt heel erg geschrokken. Toen heb ik die foto gepakt, heb ik aan de binnenkant van de koelkast geplakt. En elke keer dat ik die koelkast open wilde trekken, zag ik die foto. Ik denk, nou, zo moet ik nooit meer worden. En toen ben ik 50 kilo afgevallen, geloof ik, in 8 maanden tijd. En ik rookte ook nog 2 pakjes sigaretten per dag. Dus ik was echt wel een beetje mezelf aan het vernietigen, om het zo maar even te zeggen. Maar fantastisch om je dan nu zo op deze manier in volle glorie te zien. En je fietst ook weer. Ja, maar dat doe ik al een jaar of 10 nou. Ik krijg nog af en toe wedstrijdjes. En het gaat wel eens verkeerd. Zoals 5 weken geleden een gebroken elleboog. Maar ja, bloedkruip waar het niet gaan kan. En in het begin moet je nog even afkicken van het wielrennen. Op zo'n manier van, nou ja, hoeft voor mij allemaal niet eventjes. En dat duurt altijd een paar jaar. En dan begin je op een gegeven moment toch wel weer die drive te krijgen. De zin weer in het fietsen. En toen ben ik gewoon... langzamerhand heb ik er weer lol in gekregen. Ja, super. Ja. Maar supergoed om je zo op deze manier te zien. En natuurlijk met de gele trui. We gaan even kijken naar de laatste koers van Marijn. Want dat was
in de Holland Ladies Tour. En die is dan altijd live te zien bij L1, ook in die periode in 2015. Nou, we hadden de laatste etappes, die gingen naar Gennep, maar die gingen ook naar Valkenburg. Dit zijn dan eigenlijk de laatste beelden van de actieve wielrenster Marijn de Vries. Het is mijn laatste koersdagen en ik had het idee dat vandaag mijn enige kans was. Ja, en Limburg is natuurlijk altijd mooi. Het wordt beter weer dan de hele week, dus ja, dat is altijd al meer genieten dan. Hier uw applaus in Gennep. Laat het maar horen voor Marijn de Vries. Mooi. Ja, Marijn, hoe voelt dat nu? Ja, ik heb dit nooit teruggezien. Ik vind het echt heel leuk om te zien. Ja, ja, ik kan me goed voorstellen. Ja, ik heb die week echt heel bewust afscheid genomen van het wielrennen. Ik wist dat ik moest stoppen omdat ik zulke ernstige heupklachten had dat ik niet verder kon koersen. Ik blijk geboren met heupdysplasie. Tijdens mijn wielercarrière ben ik daarachter gekomen en in mijn laatste jaar wist ik al dat mijn heup zo versleten was dat die vervangen zou moeten worden. En gedurende dat laatste jaar werd de pijn ook steeds erger. Dus ik heb deze laatste week met best wel veel pijnstilling gereden. Maar ook op advies van de sportarts gewoon heel bewust afscheid nemen. Hij zei dat is gewoon goed om dat in ieder geval in je kop goed te krijgen. Dat je er vrede mee hebt dat dit de afsluiting is. Ja, als je dan zo mag eindigen met een prijs voor de strijdlust. Ja, vond ik wel symbool staan misschien voor die laatste week. Maar misschien ook wel voor mijn hele wielercarrière. Want uiteindelijk was ik niet de beste wielrenster van het peloton. Ik was laat begonnen, maar ik denk dat ik best wel veel strijdlust had. En daarom ook nog redelijk ver ben gekomen in het vrouwenpeloton. Ja, heel mooi. En inderdaad mooie beelden nog even terug te zien, terug naar 2015. Waar ook veel strijdlust in zit, is bij de wereldkampioen bij de Masters. En die fietst hier. Dans tes yeux, c'est moi le plus beau. J'ai peur de rien dans ton bateau. Je sais nous deux, on a tout vu. Ron Baffen, 62 jaar en wereldkampioen bij de Masters in 2017. Wat moet u nou allemaal doen om dat niveau vol te houden? Hoe vaak traint u? Nee, eigenlijk wel 4 keer per week en dan 2 koersen per week. Dus dat heb je wel nodig om dit niveau te halen. Wat is die drive? Wat is die passie? Ja, ik bedoel, dus de omgeving is 1. Je familie die het prachtig vinden. Zelf, als ik thuis ben en ik heb niet gefietst, ja, dan drijf je toch om op die fiets te gaan en om te gaan trainen. En dan, ja, dat is bevredigend. Wow, dat is wel heel erg toevallig. Ik pak zo de juiste map. Ik wist wel dat ik veel kansen had, maar dan nog moet je het waarmaken. En toen ik over de streep kwam, was ik heel blij. Ja. En toen ik de trui had, toen hebben we echt toch wel een klein feestje gevierd. Gaat u voor 2021 om die wereldtitel terug te pakken? We hebben het wel zeker op de planning staan en daar gaan we toch wel voor werken om volgend jaar, als alles doorgaat in Kroatië, nog een poging te wagen. Ja. Denken mensen wel eens als ze aan de start komen van, oh nee, Ron Baffen is er ook? Soms hoor je dat wel eens. Et je danse encore, maman. Et je danse, et je danse, et je danse, et je danse, et je danse encore. Zo'n teamfiets, weet je wel, met die kleuren van Merida heeft dat natuurlijk liever. Ja, prachtig inderdaad. Het regende zoals u zag vandaag in Gennep. Maar ondertussen is het hier prachtig op Park Buitengewoon en gaan wij quizzelen. Et maintenant, nous allons cuiselen. En dan ziet u dat ik de handjes heb op het shirt. De vraag van gisteren, hoe heet het nationale park waarin dit bezoekerscentrum ligt? Het was in Ospel, Nationaal Park De Grote Peel. De winnaar voor het hele mooie Tour de Limbourg shirtje, Daan Bongers uit Baarlo. Van hartstikke proficiat. En ik laat het nog even zien. Hier is hij, een shirtje van Tour de Limbourg. U kunt er weer kans op maken bij de volgende opgave. En dan gaat het over de ooievaars hier in Gennep. Want ieder jaar komt er een ooievaarskoppel
hier gezellig broeden. Je kunt met de webcam bekijken. En de vraag is natuurlijk, op welk gebouw bevindt zich het ooievaarsnest? Dat je via die webcam kan bekijken. Ik ben nou of eens benieuwd of er iets geboren is, want dat zou rond deze periode moeten zijn. Laten we ons informeren. U kunt de uitslagen, of tenminste uw antwoord doorgeven via Facebook of via Instagram van LA. Goed, we gaan het hebben over de dag van morgen. Want we hadden natuurlijk vandaag toch een beetje een vervelende rit. Gert, een beetje saai. Het voelde niet goed. Morgen sprintersetappe. Nou. Is dit nu goed of niet? Nee, toch niet? Ja, nou ja, morgen heb je gelijk uit het vertrek al een bergje van de derde categorie. De rit is iets meer dan 160 kilometer. Ik denk wel weer een rit voor de aanvallers. Maar die aanvallers die gaan teruggepakt worden en dan krijgen we een massasprint. En dan gaat het eindelijk lukken voor Kees Bol. Daar geloof ik in. Ik zet al mijn kaarten morgen op onze Kees. Maar dan moeten ze gewoon Jelle even bellen, want hij is natuurlijk de man voor de lead-out. Ja, maar weet je wat toen ook heette het natuurlijk nog niet lead-out. Nou, maar wat ook zo knap van Jelle was, die zit ook als een blok beton op de fiets. Daar kun je als sprinter zo machtig mooi achter fietsen. En die Nijdam, die reed wel zo hard dat degene die als derde, als vierde reed, die had al helemaal geen zin meer om te sprinten. Ja, dat zag je ook met toen Wout van Aert won. Ja. Het was ook een hele smalle aankomst. En als je dan alles zo hard op de lint trekt, zoals die van Sunweb deden, ja, dan kun je als sprinter op 10e positie zitten. Maar dan kun je nog zwaar sprinten, maar je blijft gewoon op 10e positie zitten. En dat zag je ook. Ja, en als dat morgen weer zo'n aankomst is, ja, dan zie ik Jetse Bol nog wel een keer winnen. Maar dan moet het wel hetzelfde treintje zijn weer. Ja. Kees bedoelde je? Kees Jetse is... Maar ja, het is een andere generatie. Is niet erg. Nee, het is dezelfde generatie, want die rijdt in Spanje. Die zal wel willen winnen in de Tour de France. Ja, Jetse Bol, ja, Kees Bol. Het is niet eens familie, hoor je, begreep ik. Nee, maar ik haal het elke keer door elkaar. Ja. Nee, ja, dat zit er ook bij. Niet erg. Morgen zitten wij in Geleen, of tenminste in de gemeente Sittard Geleen, moet ik zeggen. In de buurt van Zwijghuizen, in de Hoeve Biezenhof. En daar komt de man op visite die 40 jaar geleden de Tour de France won. 40 jaar geleden dat shirt voor het laatst droeg, het gele, dat hier op tafel ligt. Joop Zoetemelk. Ja, we kunnen komen kijken natuurlijk bij de Hoeve Biezenhof. Mart Smeets, die is er ook. En dan kijken we terug onder andere op die 40 jaar, op dat 40-jarige jubileum van die Tour-overwinning. Marijn, je hebt natuurlijk ook Tom Dumoulin meegekregen met die winst in de Giro in 2017. Dan ziet dit er natuurlijk echt leuk, maar ook een beetje kneuterig uit. Wat gebeurt er met het land, denk je, als straks in Nederland nog een keer, Mollema zou ook in één keer kunnen, met zo'n titel naar huis komt met die gele trui? Nou, stel je voor dat dat dit jaar zou gebeuren. Een jaar eigenlijk met weinig te vieren, met weinig sportevenementen. Ik denk echt dat het land uit zijn dak gaat op 1,5 meter. Ja. Maar nee, we noemen het een bruiloft, dan is het opgelost. En we zeggen het niet tegen Grapperhaus. Ja, goed idee. Ik hoop dat we dat dan heel groot gaan vieren, maar dat kan bijna niet anders. Want ik denk dat iedereen snakt naar zoiets. Dus hoe mooi zou dat zijn? Ik droom er in ieder geval over de komende 2,5 week. Ja, jij kent Joop eigenlijk nog goed, hè? Ja, ik heb nog jaren, en Gert ook trouwens, met hem in de ploeg gezeten ook nog. Ja, en ik was erbij dat Joop, nou niet bij de WK, maar ik heb nog samen nog met hem gekoerst dat hij wereldkampioen werd in dat jaar. En, ja, het was wel een hele bijzondere man altijd. Ik kan me nog herinneren dat hij had een hele grote Citroën XM, zo'n Citroën. En daar reden we van een keer met Joop mee naar een hotel toe. En hij had die auto al een half jaar en dat was Joop dan precies. En ik zeg tegen Joop, heb je nou geen radio in die auto zitten? Nee, er zit geen radio in. Dus daar snapte hij niks van. Ik zeg, Joop, kijk hier op dat knopje drukt. Dan komt die radio. Ik heb een radio in huis. Dat wist hij helemaal niet. Nou, dat was Joop. Er zit hem ook helemaal niks. Maar het was wel een geweldig vent. En hij is ook helemaal opgeleefd sinds de laatste paar jaar. Nou, je nieuwe vriendin heeft weer. En ik zie hem nog regelmatig bij kleine dingetjes waar we oud-broers bij elkaar komen. En, het is wel een gezellige vent geworden. Ja, schitterend. En dat moeten we ook echt koesteren. We zien nog wel eens in Eroica, eigenlijk die klassieke wielerkoers in Limburg, in de buurt van Valkenburg. Maurice Jessen, die heeft hem daar ook gezien, Maurice. Heb je ook nog goede herinneringen aan, toch?
Ja, ik sprak hem daar vorig jaar en toen stond hij daar te glunderen. En uiteindelijk vroeg ik hem wat er aan de hand was. Hij had zijn eigen fietstruck van die Tour-overwinning van 40 jaar geleden. Die was daarna eigenlijk kwijtgeraakt. Hij wist niet meer waar die was. En uiteindelijk belde volgens mij vorig jaar of een paar jaar geleden een man hem op. En die zei, ik heb hier een fiets op de zolder staan en het zou wel eens Joop jouw fiets kunnen zijn. Is Joop gaan kijken en dan bleek het inderdaad die fietsen zijn van 40 jaar geleden. Vandaag zijn we ook een aantal oude fietsen tegengekomen en die waren zelfs nog ouder dan die fiets waar Joop de Tour mee gewonnen had. De fiets van Tom Dumoulin en Wout Poels weegt zo ongeveer 6,8 kilogram. Dat was vroeger wel heel anders, want we staan hier bij een fiets uit 1930. En die zal ongeveer een kilo of 10 wegen. Tegenwoordig frames van carbon, dit is een echte stalen ros. Versnellingen? Dat had men toentertijd niet. 1 groot kettingblad voor en achter zit zowel links als rechts een tandwieltje. Als je de berg op ging, moest je stoppen met de vleugelmoer het wiel losdraaien, het wiel omdraaien en dan had je een bergverzet. Maurice François Garin won in 1903 de eerste Tour. En hij reed toen op zo'n fiets. Een lampje voorop, want ze reden gewoon in het donker door. Die eerste Tour de France bestond uit 6 etappes. Maar in totaal werden wel 2400 kilometer afgelegd. Kun je het voorstellen? 2400 kilometer in 6 etappes. Dat was gewoon dag en nacht doorfietsen. En dit is eigenlijk de allereerste fiets. De Hoge Bie genaamd. 1867 werd hij in Parijs op de wereldtentoonstelling gepresenteerd. Op de fiets komen, dat ging nog wel. Maar eraf komen, dat was echt gevaarlijk. De bedoeling was ook dat de rijder niet zou stoppen. Vandaar dat er in de as een belletje hangt wat de hele tijd de overige mensen op de straat waarschuwt dat er zo'n Hoge Bie aankomt. En dat je vooral moet maken dat je wegkomt, want die fietser die kan er niet zomaar vanaf. Ja, mooie beelden dus uit Frankrijk. Morgen Joop Zoetemelk dus de gast in dit programma. En Jelle Nijder moeten we hem dan vragen naar de mooie tekening, de schilderij dat hij heeft gekregen van Herman Brood. Of moeten we daarvan afblijven? Nee, dat mag best hoor. Dat was tijdens de Henninger Tourum. Dat was zo'n wedstrijd in Frankfurt. En we waren daar al 's avonds naartoe gekomen. 's morgens altijd moesten we ontbijten. Maar er was geen ontbijt in het hotel. Het was ergens in een cafeetje. Dus we moesten 's morgens om 6:30, het was 3 uur voor de start, 3:30, we moesten naar een cafeetje toe lopen. En we lopen daar in zo'n smal, smusselig straatje lopen we daar in Frankfurt. En daar was het cafeetje. En we komen binnen en daar zit Herman Brood aan de whisky en aan de cognac. De Herman Brood? De Herman Brood met zijn band. Ik denk, ja, dat is surrealistisch. Dat kan niet. Maar ja, Herman Brood die kent mij niet, maar die kende wel Joop Zoetemelk. Hij zei, hey Joop, zegt hij. Ik ga voor jou wat maken, zegt hij. En hij ging, pakte een stuk behang en plakte die krantenknipseltjes, ging tekenen en zo. En hij was druk bezig en hij zei, hier Joop, dat is voor jou. Ja, maar moet ik ermee, zegt hij. Ik zeg, dat weet ik ook niet, Joop. Ik zeg, hier. Dus ik heb hem nou op zolder liggen. Dus ik heb echt een originele Joop of Herman Brood thuis. Ah, heel mooi. Ja. Dat zijn de verhalen waar we het voor doen. Ja. Mag ik jullie hartstikke bedanken voor je komst. Marijn de Vries, hartstikke bedankt. Jelle Nijder natuurlijk en Gert Jacobs. Morgen zien we elkaar weer dan in Zwijkhuizen met onder andere dus Joop Zoetemelk en Mart Smeets. En we krijgen nog nieuws, hoor ik. Maar ja, dat morgen. 6:30 zijn we er weer met Tour de Limbourg. Hartstikke bedankt voor het kijken. À demain. Merci, bonne nuit et à demain. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. New Energy Systems